hij woont immers met humor. Geen brandende sigaretten in de benzinetank gooien. Maar aan de andere kant, ook mensen met een goed hart. Anders zet ze moeder Teresa niet in den hoofd. En die ziet zichzelf ook nog. Kijk, wij zien onszelf nou heen. Hallo Mitch. Hallo Bas. Maar moeder Teresa ziet zichzelf dan ook natuurlijk. Hè? Nou, genoeg naar onszelf gezwaaid. Geen idee wat dit is. Kunsthaars of zo. Ik weet het al. Hij woont een fijne man. Maakt al dadelijk een vrouw de deur op. Zal ze net zien. Of geine. Of gene. Kijk. Ja. Zelfs de deurklink in de vorm van de initialen van Henk, Hanny, Frat. Herbert, Dat dacht ik ook aan. Herbert, Herbert, dacht ik ook. Harold. Harold, Heino. Heino. Zou je nog een zonnebril op hebben? Oh, dat heb ik hem gehad. Meneer Fijneman, Ja, dat ben ik, ja. toch goed gegokt. Wij zijn van L1, programma onderweg. Ja. Oh, kent je dat? Ja, Ken ik met ook plat praten? dat versta ik ongeveer wel. Verstaat u ongeveer Blijf Brabant? hier staan of hier staan? Ja, mogen we Wil binnenkomen? ik koffie hebben? Uw bankrekeningnummer. Als je er goed op stort, dan krijg je het anders Nou. niet. Nou, dan komen wij binnen. De beslissing heeft het Openbaar Ministerie al aan de rechter gemaakt. Nou, gezellig. Wij waren aan het speculeren over uw voornaam. Wil je dan wel speculeren of? Herbert, hè? Zit in de buurt. Hubert. Dat zie je. Hey, hij is wel Nou, Harry, Henricus. Henricus. Oké. Dus in Nederlands is Henricus, in Duitsland Heinrich en in Oostenrijk dingen. Frans Henri, Henri. Italië Erico. Erik is allemaal hetzelfde. Hè? En in Polen verstaan ze het helemaal niet, dus dan moet je Hendrik zeggen. Dan verstaan ze het. In Polen is het Henrik met YK aan het einde. hè? Ja. Ja. Dus het is allemaal van dezelfde afgeleid zo'n beetje. Maar mag ik Harry zeggen? Ja, daar heb ik die een naam voor. Ja, nee, anders. Nee, maar het zou ook zo kunnen zijn dat u liever meneer Fijneman wordt. Ja, dat klinkt zo deftig, hè. Ja. Ik zal eerst even... Wil je koffie? Nou, laten we eerst even kletsen. Kent u het programma trouwens? Ja. Ja? Ja. Nou, dat doet ons deugd. Dat u... mag ik hier gaan Ja, zitten? mag wel. Ja? Mag gaan zitten. Nou, dan laat ik me Ja, mag hier je vallen. Ja. U was net aan het biljarten. Nee, ik heb vroeger altijd wel veel gebiljart en ik kijk altijd naar zoekers. Kijk, Toen zag ik dit als dingetje dan. En ik heb beneden in de kelder een biljart staan. heeft een kelder. Die hele stoep is kelder. Die hele stoep is kelder. Ja. Als je daar naar beneden gaat, dan komt het hier uit. Hoe komt een Brabander als u Ja, in West-Brabant. Venray terecht? Bij Xerox. Kijk, ik was even bang dat u zou zeggen met de auto. Ja, nou, dat zou wel kunnen, maar vroeger toen ik hier kwam, vroegen ze enkeltje verrijden. Oh, Weet je wat dat is? een enkeltje Venray? Ja, Ja, dat is dat je niet teruggaat. precies. Nee, maar vroeger had je hier, die heb je nog psychiatrische inrichtingen. En een enkeltje verrijden ging je niet meer weg.
Ja. Goh, u bent wel vroeg opgestaan, of niet, vanmorgen? U bent zo wakker? Ik was heel vroeg op. Maar ik ben toevallig thuis, want ik geef ook nog les aan vluchtelingen, Nederlandse les. Want ik moet wat doen, anders zit ik me eigenlijk te vervelen. Nou, we waren niet alleen aan het speculeren over je voornaam, Harry. We waren ook aan het speculeren over het persoon achter de voordeur. Want wij zagen een aantal dingetjes die ons opvielen. Bijvoorbeeld de enorm grappige sticker op het dekseltje van de benzinetank van je auto. Ja. Ja, dat is weer anders. Dus ik heb altijd een stickertje, dan kan ik ook vlug met een auto vinden tussen al die andere kleuren. Ah, op die manier. En Kijk. met fiets heb ik dat ook gedaan, dan jatten ze hem niet zo gauw. Ja, en je kunt je nooit vergissen bij je tank, hè? Ook dat nog, maar Ja. ik zag hem toevallig en ik vond het grappig. En waarom moeder Teresa? Omdat ik 20 jaar als internationaal medewerker met moeder Teresa door Europa heb gereisd en ontiegelijk veel in Albanië. Ik heb 18 jaar lang met hulpgoederen, een vrachtwagen met hulpgoederen en mijn eigen bus met gereedschap naar Albanië gereden. Om daar ook dingen te De repareren? vrachtwagen werd gelost en dan had ik in mijn bus had ik gereedschap bij en dan ging ik dus daar in die huizen waar moeder Teresa kapot was aan werken en zo. Ging u dingen repareren? Ja. Maar vertel heel even van wat voor organisatie dat is, moeder Teresa. De zusters van moeder Teresa van Calcutta. Oh ja. Die zitten dus in Amsterdam Ja. en in Rotterdam. En die wilden ook wel naar Limburg komen, maar ja, dan zei ze al, zo'n klein landje, we hebben er zoveel aanvragen. Dus dan zijn ze wel naar IJsland gegaan. Maar daar ben ik in Amsterdam begonnen. Maar toen op een gegeven moment raakte ik ook zonder werk, dus toen ben ik zelf klussend zo doorgegaan, want ik wilde geen uitkering. Maar had ik ook wat tijd om voor hun te rijden. Dus dan had ik een busje. Ja, dan begon dat met nieuwe stichtingen in Stockholm, in Denemarken, in Kreta, in Albanië. Maar daar reed u overal naartoe? Ja. Ongelooflijk. Ja. Daar heeft u wat kilometers. Ja. En dat was allemaal Achter de vrijwilligerswerk, hè? En wanneer bent u daarmee begonnen? Want Ik u... ben in, even kijken, 91 ben ik in Boekarest geweest. En toen, 92 ben ik in Albanië begonnen, tot ik hartproblemen kreeg. In 2009 ben ik gestopt. Vanwege uw hartproblemen? Ja. En toen denk ik, wat ga ik nou doen? Dus toen ben ik maar metaalassistentie begonnen. Metaal wat? Metaal helpen. Mentaal. Taal, Nederlandse Taal. Met taal, oké. Vandaar dus wat u doet met vluchtelingen. Ja, dus ik heb eerst op de AZC in Stevensbeek gewerkt. En toen bij Oranje Fonds hier bij Maatschappelijk Werk. En daarna ben ik dan naar Overloon gegaan. Maar dat is nou dicht. En nu zit ik hier op de AZC, hier in Oostrum. Heeft u dat van thuis uit meegekregen? Denk aan je medemens? wel. Ja? En ik heb eerst flink overhoop gelegen met mezelf, omdat ik niet zo'n fijne man was voor mijn vrouw, dus die is vertrokken. En toen kwam ik alleen te zitten, dus ja, toen ik dat verwerkt had, ben ik pas tot rust gekomen. En toen ben ik daar toevallig mee in contact gekomen, toen moeder Teresa in Utrecht kwam. En toen ben ik in 88, ben ik ermee begonnen. Dus u was vroeger niet zo'n fijne man, althans voor uw vrouw. Nou, we hebben niet slecht uitgepraat, daar ben ik zelf ook flinke schuld aan natuurlijk. Hè? Maar waar is het dan misgegaan tussen u twee? Nou, dingen niet goed uitpraten, dan ieder een beetje net voor elkaar gaan leven. Ja, dan, als de stromen een beetje zo gaan, ja, dan is het jammer. En wanneer bent u uit elkaar gegaan? 81. 81. Heeft u nog contact met haar? Nee, dat zit er niet in. Dat is uitgedraaid op een wat onprettige scheiding.
Oké. helaas. En dat is voor de kinderen heel ongemakkelijk natuurlijk. Hè? Ja. En dat wordt ook nooit meer uitgepraat, denkt u? Nee. Dus in een zekere angst en dingen, de spanningen die zitten zo vast. Dat heb ik wel geprobeerd, maar dat is niet gelukt. Jammer genoeg. Waarom bent u juist dit gaan doen? Want je kunt natuurlijk heel veel doen voor andere mensen. Ik heb altijd maar in het jeugdwerk gezeten, in het patronaat en in dingen. En toen ik in de knoop lag, moest ik dat eerst verwerkt hebben natuurlijk. Dus daar heb ik nog al een paar jaar mee bezig geweest. En toen kwam ik toevallig iemand tegen, dat de moeder Teresa in Utrecht kwam bij de katholieke dag. En toen heb ik geholpen uit het tentje en toen kwam ik in contact met die zusters. En toen ben ik in Amsterdam